Hoeft niet. Madame Onkelings. Je voulais simplement répondre à Madame Demir, parce que chasser le naturel, il revient au galop. Elle n'en peut rien. À un moment donné, elle y va, elle se lâche. Ça a été fait en commission, c'est en séance plénière, et c'est une salve contre les Wallons et contre les Bruxellois, d'une manière la plus méprisante qui soit. Est-ce que je peux lui rappeler qu'en tout cas les patrons de Cockerill successifs n'étaient pas socialistes, voyez-vous, et que les difficultés de la sidérurgie au niveau belge, mais au niveau européen, ne sont certainement pas le fait des socialistes. Nous avons connu effectivement de plein fouet des difficultés avec bon nombre d'entreprises, comme la Flandre en a connu avant. Puis-je vous permettre de vous rappeler que dans ma famille, il y a énormément de travailleurs qui crevaient de misère en Flandre et qui sont venus chercher du travail justement en Wallonie et à Cockerill. Et tant mieux si la Flandre s'est redressée, tant mieux, je trouve ça évidemment magnifique. Et la Wallonie et Bruxelles sont en train de se redresser, mais vos discours simplificateurs, sots, ne sont pas de nature à redresser notre pays dans son ensemble, mais de mettre de plus en plus de la haine entre les travailleurs des différentes communautés, ce qui ne sert que vos intérêts de parti, vos intérêts partisans, mais pas la croissance économique et sociale de notre pays. Meneer Vuijen. Meneer Vuijen. Kort te zijn, maar ik had ook maar 2 bladjes en half voorbereid, maar dat is het voordeel van fractievoorzitter zijn van N-VA. Dan moet je echt niet veel voorbereiden om hier heel lang te staan. En ik was ook ongeveer 1 uur geleden gekomen aan de voorlaatste paragraaf van hetgeen ik wou zeggen. Ik heb intussen tijd wel een aantal zaken gehoord wat die oudere mensen betreft, mevrouw Kittier. Er is wel degelijk een indexering van uitkeringen en pensioenen die gebeurt. Hè. Dat wil ik toch eventjes clarifiëren. En tot slot, ik heb meneer De Waal horen verwijzen naar de jaren 80 en ik heb hem horen verwijzen naar Guy Matteau. Ondanks ons beider jeugdige leeftijd hebben wij de jaren 80 vrij bewust meegemaakt. Toen was er een gat in de begroting vanzelf gekomen en het ging vanzelf weggaan. En nu zijn de jobs vanzelf verdwenen en zullen vanzelf terugkomen. Dat is blijkbaar de redenering die nu gevolgd wordt. De jobs zijn vanzelf weg en zullen vanzelf terugkomen. Maar wat ik mij wel herinner van de jaren 80, dat is inderdaad, mevrouw Temmerman, dat dat moeilijke jaren waren. Maar dat na die maatregelen die getroffen geweest zijn door die regeringen Marten Schol, dat België weer heeft aangeknoopt met economische groei en met welvaart. En dat is gebeurd onder andere door die indexsprongen die toen genomen zijn. En dat is ook wat wij willen als N-VA, als loyale partner in deze regering, aanknopen bij private jobcreatie. En dat is voor ons de motor voor vooruitgang. Dank u wel.